Hallo allemaal en welkom op mijn kanaal Loombisjes. Mijn naam is Nancy en ik wilde jullie graag deze printerpen laten zien. Deze heb ik gekocht bij printerpen.nl. Daar kunnen jullie hem natuurlijk ook kopen als jullie het ook zo'n ontzettend gaaf ding vinden als ik. Dit is puur even een instructievideo hoe je de pen aanzet en hoe je filament erin stopt tot het moment dat de pen het doet. Voor een volgende video wat je hier nog echt mee kan, verwijs ik je even door naar een linkje onder in de video. Daar staat sowieso een link naar de winkel, maar ook een link naar een volgende video wat ik doe met een 3D printerpen. Laten we beginnen. We maken de doos open. Kijk eens even. De adapter. Heel belangrijk, want zonder deze kan je er niks mee. Instructieboekje. En de 3D printerpen. Kijk eens even. Nogmaals, dit is even alleen de instructie. Hoe begin je hiermee? Hoe werkt de pen? Nou, allereerst pak je natuurlijk even de adapter. Je steekt het stekkertje achter in de pen. Vervolgens steek je de adapter in het stopcontact. Ben je trouwens 12 jaar of ouder? Zo nee, is het toch verstandig om je ouders even te vragen hierbij te helpen. De nozzle, het puntje van de pen, wordt meer als 200 graden. En dat is toch voor hele jonge kinderen niet echt plezierig om dat tegen de handen of de vingers aan te krijgen. Dus ik adviseer toch, ja, tot en met 12 jaar doe dit echt onder begeleiding. Of in ieder geval dat als er wat aan de hand is, dat je papa en mama zo kan roepen. Vind ik toch wel belangrijk om even te vermelden. Oké, goed. De pen zit nou in stopcontact. Er gebeurt nog niks. Hier heb je een kleine display. Daar staat nu PLA. Als ik op dit pijltje druk, staat er ABS. Wat betekent dit nou? PLA is een natuurlijke variant van filament. Minder schadelijk voor de gezondheid. ABS is een meer chemische variant. Beide kan gebruikt worden, maar beide hebben ook een andere temperatuur nodig om gesmolten te kunnen worden, zodat je ermee kan printen. Ik kies voor PLA in dit geval, dus ik druk nogmaals op dat pijltje. Nou doet de pen nog niks. Wil ik dat hij gaat opwarmen, druk ik één keer op dat pijltje naar voren. En als het goed is, zien jullie nu de temperatuur oplopen. Nou, die moet even oplopen tot 200 graden. Je kan hem gewoon neerleggen, dat maakt niet uit. Neem ik ondertussen even een slokje water. Ik heb dorst, ja. Nou goed, gaan we eens kijken. Ja, hij is al warm. Zo snel gaat dat dus. Raak nu dus de punt echt niet aan, want het is ontzettend heet. Even kijken, een klein stukje filament. Dit is puur om te proberen. Je kan trouwens bij printerpen ook super gave filamenten kopen. Dit is Glow in the Dark. Is ook super leuk. Heb ik nog niet geprobeerd trouwens, wil ik wel gaan doen. Dus die ook, maar ik gebruik nu even een proefstukje. Dit is een klein stukje wit filament. Je hebt hier bovenop de pen nog een gaatje zitten. Daar steek je simpelweg dat filament een stukje in. En dan druk je pijltje naar voren. Het is een beetje lastig, dat ik natuurlijk rechts ben. Ik ga het gewoon even zo doen. Steek het filament hier achterin. Klein stukje, kan ook niet heel ver. En dan druk je gewoon op pijltje naar voren. Dat is alles wat je doet. Hij gaat nou niet zo snel. Deze knop is voor de snelheid. Als je hem zo zet, gaat hij heel snel. Dat hoor je ook wel met het doorvoeren van het filament. Maar je wil dat ook niet te snel hebben. Omdat het wel de kans moet krijgen om warm te worden en te smelten. Dus ik doe het voorlopig even langzaam naar voren toe.
net zolang totdat de filament uitkomt. Ik pak ondertussen even een papiertje. Komt u maar. Het heeft natuurlijk tijd nodig om te smelten. Volgens mij is hij er. Ja, hij is er. Kijk, en dan zie je hier. Beetje lastig te zien. Ik heb niks zwarts om het te laten zien. Maar als ik hem wat harder zet, dan zie je het denk ik beter. Dat er nou plastic uitkomt. Nou, let op. Hè? Hij blijft natuurlijk altijd een beetje smelten. Dus je blijft eigenlijk altijd toevoer hebben van plastic. Ga dat niet met je... Dit kan hoor, zo. Maar ga het niet met je vinger pakken. Want het is echt heet. En dat is wel eventjes wennen hoor. Ik ben nou maar gewoon een beetje aan het rommelen. Het staat nou ook heel erg hard. En ik heb natuurlijk maar een klein stukje filament erin zitten. Het is gewoon even voor de grap een beetje een figuurtje maken. Geen idee wat ik aan het maken ben eigenlijk. Jullie zien dat ook niet, maar ik ben omhoog gegaan. Dus ik zal hem even op de kant houden. Kijk. En zo kan je natuurlijk gewoon tekenen ermee. Eén nadeel is wel, als hij zo snel staat, dan kan je er niet heel gemakkelijk mee tekenen. Ik vind het fijn als die langzaam staat. Dan kan je er rustiger mee figuurtjes maken. Nou, scheelt het ook. Stel je voor, je wil iets echt omhoog laten staan. Dat het ook zo ja, blijft en zo afkoelt. Het helpt ook als je een ventilatortje neerzet. Dan koelt het wat sneller af. En dan blijft het ook wat gemakkelijker omhoog staan. Goed, dit is eventjes puur om te laten zien wat dit doet. Wat je kan. Je kan hier natuurlijk oneindig mee verzinnen eigenlijk. Zo. Nou, kijk, dit is wat ik heb gedaan. Je kan het moeilijk zien omdat het natuurlijk omhoog is. Maar kijk eens even. Even om te laten zien dat je er wel mee in de lucht kan tekenen. Als dat is wat je wil. Nou zijn we zeg maar klaar hiermee. Wat doe je dan? Ik wil niet meer erop of ik wil mijn kleur wisselen. Hoe doen we dat dan? Nou, het is heel simpel. Druk je gewoon op deze knop. Achteruit. En dan gaat hij achteruit. En dan komt zo het filament aan de achterkant eruit. Dan trek je het eruit. Wat je dan wel eventjes moet doen... is dit weer even recht afknippen voor een volgende keer. Dus een kniptang erbij hebben is wel zo handig. Dan gooi je dit stukje gooi je weg. En dan kan je deze weer de volgende keer gebruiken voor je volgende werkstukje. Nou, dit was natuurlijk heel simpel, heel basic. Eigenlijk hoe de pen werkt. En heel simpel natuurlijk, wil je nu een andere kleur. Deze heb ik niet afgeknipt, zie ik. Ja, dat ik hem gebruikt heb. Dan steek je deze er gewoon weer in. En dan, hup, pijltje naar voren. En dan kan je verder met de volgende kleur. Dus eigenlijk is het super gemakkelijk om hiermee te werken. Nou heb ik ook een andere manier bedacht om hiermee te werken dan zomaar tekenen. Hoewel dat wel heel leuk is hoor. Kijk, dit is nou hard. Ja, het is wel leuk dat een boompje kunnen worden of iets. En het blijft ook gewoon staan. Dus het is wel super gaaf. Bijvoorbeeld om poppetjes te tekenen. Of iets na te tekenen. En over dat laatste ja, wil ik ook nog wat uitleggen. Maar dat kunnen jullie in de volgende video zien. Dan ga ik jullie laten zien wat ik doe met de 3D printerpen. Ja, en dat is eigenlijk ook eindeloos gaaf. Wat je er dan mee kan. Maar dan moet je wel handig zijn met een schaar. Papier en lijm. Ben je nieuwsgierig wat ik doe met een 3D printerpen? Kijk.
Kijk dan naar de volgende video. Onderin staat een link naar die video. Of zoek hem gewoon even op mijn kanaal. Duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En abonneer op mijn kanaal. Dat zou ik super fijn vinden. Blijven jullie op de hoogte van mijn filmpjes. Ja, dan kan ik jullie gewoon allemaal leuke nieuwe dingen laten zien. Dus jongens, bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Dag!